Innerste keer. Ja! Het zebrapaad. Kom, Tomke, gauw in de auto. Ik zit al. Hé? Oh. Nou, dan kunnen we naar de winkel. Leuk, daar hou ik zin in. Wat voor lekkers zullen we al je keerpje, Cornelia? Wat doe je nou? Nou, je maar eens naar die beer. Oh, die stekken zomaar oer zonder u te sjen. Nee, juist die zwart-witte strepen daar op het dik, dat nemen ze een zebrapaad. En als daar beren of grote meesken op rennen, dan maar wij wachten. Hé, een zebra, dat is toch een beest met zwart-witte strepen? Is deze zebra zo plat omdat er een auto oerheen rijden is? Nee, er. Ze hebben het verven. En dat lijkt als een zebra. En daarom nemen ze dat zo. Oh, toch al. Tonke, innerste keer. Nou, dit weer het alweer. Een andere keer. Doei. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.